Welkom bij video 4 alweer van Waartennis. Een serie die gaat over tennis met het hele menselijke lichaam en zich niet fixeert op allerlei hele kleine technische lichamelijke details. Zoals zoveel tennisinstructie aangeeft dat je je hand zo moet houden, je hoofd zo, je been zo enzovoort. Deze serie is speciaal bedoeld voor spelers die iets nieuws willen proberen. Spelers die misschien geblesseerd zijn geweest, een tijd niet hebben gespeeld of zich niet fit genoeg voelen voor tennis op dit moment. En ik beloof je, met de video's in deze serie zal je in ieder geval met minder moeite tennissen. Aflevering 4 dus ook weer. En de vraag is nu, waar raak je de bal op de bal? Als ik deze vraag stel aan spelers die bijvoorbeeld willen weten hoe je topspin slaat, dan kijken ze mij altijd een beetje vreemd aan, want moet ik niet de hele bal raken dan? En zelfs spelers die mij kunnen verslaan, die sperren dan soms hun ogen wijd open. Want kan jij dan zo goed naar de bal kijken dat je een stukje van de bal ziet? Nee, natuurlijk niet. Niemand kan dat. In een vorige video heb ik verteld dat je de laatste meter van de bal naar je toe niet kunt zien. Maar toch is het geheim van zo goed en zo min mogelijk energieverslindend balcontact, toch het vermogen je voor te stellen dat je de juiste plek van de bal slaat. En in mijn visie is dat de achterkant van de bal. Ik zeg slaan, dat wilde ik helemaal eigenlijk niet zeggen. Want een deel van deze video gaat juist over het feit dat je de bal niet moet slaan. Je moet er iets anders mee doen. Dat klinkt allemaal heel mysterieus, maar is heel praktisch. Want de aard van een juist balcontact heeft een grote overeenkomst met de manier waarop ons menselijk lichaam functioneert. En vooral hoe ons menselijk lichaam kracht kan zetten. We zetten dus het balcontact even aan de linkerkant van het scherm en het menselijke lichaam even aan de rechterkant van het scherm. En straks ga ik die dan bij elkaar brengen. Ik begin even links met het balcontact. En met een open deur die eigenlijk geen open deur is. Namelijk waar de snaren naar wijzen op het moment van het contact, daar vliegt de bal heen. Dan zeg je misschien, is nogal wie dus, maar het zit toch wat ingewikkelder in elkaar dan je denkt. Stel dat een bal recht vanuit de snaren van een racket vertrekt. Wetenschappers uit de tenniswereld, want die heb je namelijk, wetenschappers die onderzoek doen hoe een bal reageert in contact met de snaar van een tennisracket, die hebben vastgesteld dat als je een bal volledig vlak raakt, dus recht tegen de snaren en recht uit de snaren, de bal eigenlijk gebonden is aan een maximum snelheid. Want als de bal door de zwaartekracht op tijd moet vallen in de baan, dus binnen de lijnen, dan mag hij maar 80 km per uur gaan. Ja, en natuurlijk, als je vlak bij het net staat en je kan die bal naar beneden slaan, kan je hem veel harder slaan, maar we hebben het over een bal slaan vanaf de baseline naar de andere baseline. 80 km per uur, dat is helemaal niet zoveel. Een aardig beginner kan 80 km per uur slaan. Nou zeg je natuurlijk, ja, maar het antwoord is toch simpel. Bijna alle goede spelers die kunnen met topspin slaan, of met slice. En met dat effect kunnen ze die bal nog net dan, of ruim, in het veld laten vallen. Dat is waar, maar als je spelers vraagt, hoe sla je eigenlijk topspin? Dan zeggen ze meestal, ja, dan sla je over de bal heen. Het zegt het woord topspin al. Effect over de bovenkant van de bal slaan. Als je kinderen hebt die heel goed de bal kunnen raken, maar moeite hebben om die bal binnen de lijnen van het veld te houden, dan zeg je, aai de bal over zijn bolletje. En dat werkt altijd heel goed. Dat is voor een beginnende speler geen slechte tip, maar je blijft dan toch op een bepaald niveau van topspin of rotatie vastzitten, omdat het niet juist is. Het is niet de juiste manier van raken. Dat kan je hier zien aan dit plaatje.
Vic Braden, dat is een coach en tenniswetenschapper. En die heeft 50 jaar geleden al aangetoond dat zelfs al probeert een topspeler over de bal heen te worstelen, dat dit niet gebeurt. Op het moment van raken staat het blad bijna recht. De snaren wijzen recht naar voren. Het borstelen, dat werkt als gevoel. Maar het is niet de werkelijkheid. Dus sterker nog, ik denk dat als je bij tennis echt wil leren om die mooie voorwaartse rotatie te slaan, dan moet je een beter idee en een beter concept hebben van wat er eigenlijk gebeurt. Zowel lichamelijk als met het balcontact. En dan gaan we even naar het menselijk lichaam. Loop toch eens rechtop. Zit toch eens rechtop. Goed bedoelde adviezen van je ouders, misschien van leraar toen je opgroeide. Maar ze gaan wel helemaal in tegen hoe het menselijk lichaam echt in elkaar zit. Dit is de ruggengraat van de mens. En dan zie je hoe gebogen die is. Stel dat je een mens naar de ruimte verplaatst. Dat gebeurt regelmatig, daarvoor hebben we astronauten. Je zou verwachten dat zeg maar, die bocht in je ruggengraat, op het moment dat je in de ruimte komt, dat dan die bocht weggaat, dat het lichaam langer wordt. Het lichaam wordt misschien wel langer in de ruimte, maar in werkelijkheid, als een ruimtereiziger zich niet inspant, zijn spieren niet spant, dan gaat hij automatisch in een soort feutale houding, in een soort gebogen houding, zoals je hier ziet. Daarom zitten astronauten, als je dit soort plaatjes ziet, ook zo prettig in het niets. Ze zitten als het ware op een stoel, maar ze hebben geen stoel. Dat doet zo'n oud astronaut niet bewust, dat gaat onwillekeurig. Het gebrek aan zwaartekracht doet de ruggengraat automatisch buigen. Beter kan je zeggen dat op de aarde met zwaartekracht het menselijke geraamte en vooral de ruggengraat een veer is die tegen de zwaartekracht inwerkt. Ons lichaam is gemaakt om als een veer met de zwaartekracht te werken. Zoals je wel snapt, is het meest rechtse plaatje op deze lichaamshouder de meest efficiënte veer. En de andere zijn niet zo efficiënt. Alle kracht die wij als mensen in eerste instantie zetten we af naar beneden. Dus niet naar voren, want voor ons is ook zwaartekracht, maar daar is ook niets waar we tegenaan kunnen leunen met ons lichaam. Er is een leegte. Nou, hoe lossen we dat op? Door een combinatie van ons te laten vallen en ons vervolgens weer zijwaarts op te vangen. Kijk maar bijvoorbeeld hoe wij lopen. Natuurlijk, soldaten marcheren door bewust met hun beenspieren, hun bilspieren, hun been op te tillen en dan weer neer te zetten. Zoals in deze parade in Noord-Korea. Maar jij en ik begrijpen natuurlijk dat dit geen echt menselijk lopen is. Nee, lopen is je gewicht overzetten van de ene kant van je lichaam naar de andere kant van je lichaam. Je been op te tillen, waar net het gewicht op stond. Je te laten vallen half naar voren en dan je op te vangen met je andere been. De heupen maken een zijwaartse, ronde beweging van links naar rechts en weer terug en naar boven en beneden. Het is een liggend achtje of een oneindigheidsteken. Die vorm maken de heupen. Waar hebben we dat eerder gezien? Lopen is dus ook qua spieren een zijwaartse beweging. En vandaar dat de billen ook zo grappig en sexy heen en weer bewegen. Zoals in deze verbijsterende video uit de jaren 90. Goed, we gaan nu weer naar links. Weer even terug op hoe de tennisbal op de snaren van het racket terechtkomt. Ik moet eigenlijk zeggen, in de snaren van het racket terechtkomt. Want dat gebeurt er eigenlijk. De bal komt in de snaren terecht en zinkt dan weg, zodat de snaren naar achteren worden geduwd. En dan gebeurt er iets wat een menselijk oog nog nooit heeft kunnen zien, maar wat wel gebeurt. Op dat moment wordt de bal plat, als een dikke pannenkoek. En terwijl de bal door de elasticiteit van de snaren en zijn eigen elasticiteit weer naar voren geschoten wordt? Nee. Want als die bal weer naar voren komt, schiet hij niet direct naar voren. Voor de bal weer namelijk helemaal rond is, schuift hij over de snaren heen als een platte hand over een tafeloppervlak. Het gaat heel snel, het gebeurt maar in 200ste van een seconde. Maar zelfs als de racket helemaal stil ligt, in een stalen klem bijvoorbeeld, dan schuift de bal eerst over de oppervlakte van de snaren voordat hij de snaren verlaat. Ik begin nu al te snappen dat hoe vaardige spelers het voor elkaar krijgen om die bal veel sneller te laten slaan dan die
80 km per uur, die maximum snelheid, om hem door de zwaartekracht binnen de lijnen van het veld te houden. En dat hij toch niet het stadion uitvliegt. Dat doen zij door de snaren over de achterkant van de bal te laten borsten, waardoor de bal naar voren gaat tollen. Hij in de lucht vertraagd wordt en dan weer naar beneden valt. Maar topspin is dus eigenlijk een verkeerde naam. De snaren gaan niet over de bovenkant van de bal heen, maar over de achterkant van de bal, op het moment dat die dus plat gedrukt wordt door de snaren. Weer bij het menselijk lichaam rechts. Ga eens wat verder van je computer zitten. En strek je arm nou eens helemaal uit, zo, met je handpalm naar voren. Zeg maar in de richting van waar jij een tennisbal wil slaan. Probeer nou voor te stellen dat je handpalm over de achterkant van een bal strijkt. Zo. Je voelt wel dat je op deze plek bijna geen kracht kunt zetten. Je hebt geen spieren om op deze plek goed die bal of jouw hand te manipuleren, behalve dan met de spieren van je elleboog. En dat is niet aan te raden om het daar alleen mee te doen, want je kan geen kracht zetten zo. Kom ik weer terug bij het menselijk lichaam, die een veer is die zich tegen de aarde afzet. En, zoals ik zei, dat doet het menselijk lichaam in eerste instantie in een zijwaartse beweging. Plaats je handpalm nou eens weer naar voren, maar houd je arm iets gebogen. Beweeg nu, als je rechtshandig bent, van rechts naar links, terwijl je je handpalm naar voren houdt. Hier voel je al dat je kracht in je schouder hebt. Als je nog naar beneden gaat, ook met je lichaam, heb je daar kracht. Met andere woorden, de tennisslag is niet een slag naar voren, het is een slag die zijwaarts is. Zo kan je kracht zetten. En als je de bal aan de rechterkant van je lichaam raakt, is die beweging dus van rechts naar links. En als je een bal slaat aan de kant van je lichaam, is de beweging van links naar rechts. En dus altijd of van beneden naar boven, zoals bij topspin of voorwaarts rotatie, of inderdaad van beneden, van boven naar beneden. Maar altijd langs het lichaam, want daar kan je kracht zetten. Tennis gaat dus eigenlijk helemaal niet over slaan van de bal. Slaan is dit. Slaan is een platte hand, of met een vuist, maar is recht tegen het object wat je wil manipuleren. En dat doe je bij tennis bijna nooit. Dat wil je bijna nooit bij tennis. Bij tennis wil je de bal vegen, strijken, misschien zelfs strelen. Oude Engelse coaches en commentatoren hadden het vaak over a stroke. En dat is eigenlijk een goed woord. Het is een strijk, een veeg over de achterkant van de bal. Dus het antwoord op de vraag waar raak je de bal op de bal is over de achterkant van de bal en zijwaarts. En afhankelijk van het effect dat je wil geven van laag naar hoog. En als je een ander effect wil geven van hoog naar laag. Zoals altijd plaats ik nu enkele QR-codes in de video. Bekijk ze, extra materiaal en natuurlijk het hoofdstuk uit het boek Waar Tennis, dat nog niet gepubliceerd is. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video.